Birat trihan la soupe wadro, ba branche wa roux, aga rouge wa général han de général Duguay. En général on commence non go à droite, agon David has to go de roux. Alors donc, bonjour sire. Ah, bonjour Duguay, Petersoni. Good red sire, middle commence de gauche. Ah, mais bien want to go mahon. Quand maison stin boy mon ganach, général me connaît victoire à quel combat. Ah, ja, dwierig duke. Ja, ja. Agazo général jongwa, azon stemma in kals kapapa viriel, avored leskenet de vel petter in kapdo. Ah, ja, dwierig. Ja, ja. Met rogmon in konge, puisque me mont de soir zo nabi ne da bagage, pen op ben. A hed namser me honte bij o papa da. Ze hedwa, soir nabi ne pen op ben. Age, ben weo jiro presti bapa. En dan wat doet kan die wijk agitermer naar de Bretagne. De want de baas duurt bij mannen handen mannen les spoel bij paars duurt. Agazo wat heel wat kan die doet. Man redde chercher le guat partout daar ga chevait morui pep soort. Abando dan wat jidden na lapin ta closure pichon netra wanke dan. Met nu wakke big wal bel diranja. On Dave na beter lieders gavu, de later mon voyis, die gemer pen de ze arme, wat déclare Brest en Allemagne avant. Aga général oen, want je vite résiste de l'ennemi. A manek tichit, wou ties de stu, mam tout kol. Gam guile reizer a général koos. A no wakke bin na non wegen, na man bin na non razo, kan door niet zo laag. Ben fin, I ver koso wat die gwette basil, dat dal kambit. Ah, daar penajuel na huilo hula seganta. O mazal me Petters wilde na huido clown. O non ken me trawa mes vibi clown. Al monti han go de liter de garu. De laat timon wa me jiet rektal. Die je me pendus me arme. Zo declaar Brazil te vans a kanal mag daar. Aga general zo denk je weer resiste zoete. Aman enquête ham toute vicol. O mazal me banwado heel niki chinabas. Penustala heel niki chinabas. Pemus ke dane bet remplaçant. Amma hat winitide. En finan halai. Anon, puisque bekleid bisquah la hameh ta basel. En hon va be op bas la bade ke pelnon. Mon la tweet no neer do fast gezaat. Me zien arrange que da general koers. Agoile bapre. Ahora que me monta don gam. Welke niet man bid door. Ben fin neder die weg wat die goede drammen. Penajuel na huil hule siganda. O mazal me Petters wil na, weet je clown. O non kidla. Met o warmes bibi clown. Ja, Petters o nee. O warmes bidder litter garu. De laat die mon wa me gies die me agumandam te me arme. Ma declare de Beltre d'Allemagne avance daar. Amman chit ham tutu vicol. O mazal me panoado heel niki chinabel. Ha, rin ma die niet don pummers kan hij beter remplaçant. Amma had wilao die wel toch waar niet je remplaçant. Ho finan halahi. Mininki bapar. Mon wa tweet nog wazen. Neer of vast gezaade. Met de general koers wordt lahaat, amig lahaat. Is er non ween, wat je kapto. Hun kan door bij zo laat. Ben vinden na Johan Canel die goede basile. Fina jueli zaad huil huil kan troemen zaad me. Petters wil na huil moest klauwen. Non kidla. Me puske me lena liser zo aan dola. Ageveli Petters wil gaan niet huil. Troa me. Hiedel lena liser. Fina lena liser laade zaad. Me zaad me. Niki china bas lewa gegoef. Forse maar don punske den met remplaçant. Amma had huilao dien weer een laat of tuw waren niet je remplaçant. A beel me zaad me had remplaçant. Hoe niet je zien bapaj. Rejouis waar général koers de stu de hand te huilen. Alare dingen. Maar helaas zo'n nabi nee waar pres. En ik heb wisken met de wees de zondam in retreat. A pusje mezelf ma bemata. Chipi roa, botin roa, amazaben roa. Toen man ja. A pusje mezelf dat jou heimata. A hiede wisken die. Pina wisken die, die goeie en die wel wegen bigat zo die zus. Amadelai. Burn avo. Kas amazaben ganahe.
Aga Hans Halli non dieben. Da memmes trompet kalles dutkamos. Hans droog has 6 minuten duel die bik. A jisse pitten ga ik de wintjen torstin wille wiezing. A piskoen wie een daatje wiezing die hoekt. A ga ik win zo ba roa kassons kanahe. Komas de goze me ons die gori was. A ga hon ret aan ons jeni. Pi wewa das na bel bokken men liske ne doi moord. Hon wie apper so moord wed. Oh, ons reis wacht on toch gombaas. A pokken men non zie windo. Maar luister. A hon me toch ook. Laka buta gar ka diep bij. Waar nee, away heen. Nou, proa gar kon meer op post op perlam ruhof, sacre pisk ruzin kaden ken grainer aan mannen kanti. En van naar de laat, dimbia victoire. A onze valletje woensdag wakker bepil wie nog go papaar. He, veel papaar, veel naar bade, nons. Toeder al officier in wou papales hoe pieuwe hens. Dan ben aan de nou. Of het zo generaal jo, doos pieuwe hadden ze blij. Ola, meneken, matrasse hens om maap de generaal du koers. Matrasse wachten houden neer naar te zoet aan tam halen. Ze tjime arwai zo dan. Ik ga ze lekker bam. Ho, a sonny, hem wat go. Apro heel bonjour sire. Ha bonjour ta generaal jo. Hanian kaha. Hanan. Mais goede rit sire. Dus kasse kelo da generaal du koers de zon wa yist to baselaar. Ik zie meer commandant dus arme. Ayala. Anneke duta. Anan me. Goede rit da generaal koers wel Gregor stond op basel met miser om maap nou als er dut remplein nou. Hoe met oude mus werf ik je beetje een kappenkagotaat. Maar dat is hier kapapper. Voeter, veel dolen. Ben was wintenlare roe dan. Ga je door naam eventuele dieren hotte sa als op west. Toen pas nen samskana. Maar met kwam je hierop, halloos maat bieden. Daar hebben wij gewoon wat, halloos. Die willen wind poza da breed, a pest. En dat begaar, atras natuurlijk de keer leggen we laten we een naam hotte nou. Heel wennen, was al uur kan nog historie daar, met den aan hier nou. Ola in zo'n jong, dood op het rijden. Piwi, Jankie halaan. Met een maapte generaal die koeling is. Kaje zuur lagen lodel, en neer ze zoet aan tam. En hij wil zich aan het prest toch doen, dan te welp zo mooi kon per penel lussen. Ja, dat had hij dan. Agar muziek bannen, gaan daarmee. Toedwijn. Hier, ja, cavalier, toedwijn, non. Tot de heu hem ero. Penu eu tosten dassen, Bresel. Rame gwel no fisur in akker soldaat. Halupi kwit wel lapin, bepain trasidu. Hem hule gaan. Op Petters in via zila, hem, want de blemma rem haar toe de mos. Hola, in is gemoine rit, in is gemoine. De la hem op kies. Da hast de woens don was. Ago gwel de jongens gemoine resiste mij la hem. Dan dat putje van de no laket lagen. Du ook kies dus tu. Dan was het hem aan toe te heu nou. Pro en dassen vast in de miet. Agazig had dus neepin der blende gille. Agay zreide shit er bolezo kan. Agabalo toe wanneer de miet was is. Monreiken trouw wel tjeiken. De soldaten hem goeie kan hebben. Enfin, wakke bepel, dan maar we ook destruis armee roe naar Almijn toe. Zo met je kalstin, binnen wel roe naar Almijn die, wat doet de hoel op perse ganda. Ja, la hem merita zien op pers dus tu. Die walma, zien la zikaretje Bresel was, bietentje. Ja, la, hoe ze was zien op pers. Baberam. Ze pinagonie de victoire, dan, wat doet de baard wat jies. De goeroe. Bonjour sire. Bonjour de Dieu. Et wat tout de vos kies. Ja, la re. Connaît de sa victoire. Zie nikke weer, nikke poste batjen beer samen per connaît de victoire. Appels wat sire la. Malgré die kette lamma, pour van zo papa zien ik haar hoe naar mij. Zien de per. En die klaar que Bresel lachtin, wist je bit. Later achtin was kapapa wie utaat. Maar duelran van mijn kwier. Neus nooit wel maat ka hoe. Chen wie je goeie petter dan. Chen maat wel wat dit ka hoe.
Mais hein beter général del vis accepte conseil gantachin. Wat kap hein benet de grond gantachin. Ris wint waal. Met a général del won gar jalf te soeta. A wientje petter door. On deven en on zegt toe sams, de hoep maar wat moeien, die go door plan benekken de zistruge nou. Daar heb ik pijn even, met hein be wie petter door de waarde. O général Koos wen op bako gwin hier laten, ja. Ha, la, wie gaf daar hoog dan nekken général Junga. Nog met glucose daar, jongen. Zeer op brood door. Ja, la, met penure gezien daar. Met goede ritme had, als maar Merlin was, wat dat. Als een bekal kol wiki PM doet, a materieel ook stappen hens, a bisquas denes bekal tappen nou. A pusje met dan haar moet laten roeren, later generaal Duguay, wat kap de dappen nou. A man la roe laten horen, dan rit aan horen, zuur betam laten maar dus tu. A man reën go de roe laten. Bon dossier. Ha, bon de petter zo nee, nou. A generaal Duguay jong nog laat, wat kap de dappen Merlin de bach, wat daar. A goederet sier, ka stappen hens ook kolkale doet a kalmaterieel. Poet, ja, goederen. A men man laat door en ka hoor la roep it am, nog meer marovitan. Laat dan nog go home. Zo wel laat dan nog go nou. Hoe les ik a roep petter wa. A, Duguay, wippe lauwach kaptem dappen Merlin zo bach, wat daar. O, muskit sier. A bus laat bus. A mappe laat door en ka door op het am, wie lakt dan maar. Dus tu. A muskit la, han med de menek no laat bieden. A bus laat bus, a reddo da ho. Pitam bilak dan maar. O, non zuurde wel la, Duguay, kam miglef laat zo bekol kal duta kal toka stappen hesa den men kal to staat. A nikke meer. A mer enkere door. Bon, monre hem de rode goud de lewaigaar adoido pinmahal. Adoido. Ben fin igadet fel na huil hules iganda. Pedro ganta huil. Otro was zo ganila, ja. En men ek no later roela wan kap de dap Merlin zo ba wada. A biskwas den kal tos de town bikebon. Anike meer. O manuske mezila regaal dan. Nechereta guilo. A pusje met tapo green a papa. A me had lata petter gulziga roe toet. A ma rent aan troze dag, no zuurde dappen nou. Maar la, hem tapo papa ruilreen. Dus ik jente toet pusje met gulziganta o juile huwan, kloos, trodisro. Gander stalfo, en dus was petter hei baas a zero hun. A den no kapte zich ooi na, ken rieden elven zich ooi nou. A nun, o var niet bare bimlio, o var niet badbaar. A guin kaartjel isen. Rosted maat, die we weppen. Was maat, a rosted maat. Katum. En dan dik barretje gwin ru, dik barretje gwin gwin. A duw barretje koin, dus a dwello moine go. En dan kan je op buiten koud. A go horn buiten ken was a go bigot, de lakken nam baas toen nog wist. En dan manko dag was, dolo nies a bifzacht. Dolo lanik, diw walg, do bischen. A diw bit, a diw van. A gered wanko de bit, poos wou een daschen glas op a kreizer wat. Ben Christi, wanko de bit pres toet ene, brenken maat, a constantet braas. Kek an diw drie, zich. A krog maat. A bantuel da blenden zo, o winda walo moch. Leune ila gedew glas. A hui heen deo, presten trotoer wega op a neer la poes, da renze wanko dag kaskanach parabana. Waar wint ze de guurt. A Merlin pinunga wenne, a heso disfiek ken disfiek bevelo toeden troze lago, a zo'n draai zien min ek de beurs hoe, a dapo pis min gris braas wenne, de sito ga wint, a wil kun dolo lan kwitte zich aan. A zul gwees wel de sito a min ga wint, wil kun done a walg, en do bischen, diw bich, a gen diw van diw wel. Hala. A zuur maika beroerd rent en troze dag, wie dag voor Merlin. To wat go, a sier, lade pestien, renken tappen, Merlin. Ja, maar rente die a pis han hulsje na. A man rechet, minno die schaarte, nun niet zeenke tappen nou. A rent zich gred wel persoon. Ha, foto, petter wank ta ha mosse tannen. O dwele huwan trodis roela, ja.
Kloos maat gan doostal, aga zeo hun, dus was Petter hei baas, a den no kapte sig oi nou tjenner in Elvedor. Puto, blek afdag elkaar de tutor jullie jongens. Hoezo zo? Ah, zie je. Man rent ik dien min on die charge, laat me staan. En dan wankadiro waren niet baar bimlo. Dik kaart isen, paasmaat, a tomaat, deel even naar rozenmaat. Dik bij ken win ru, dik bij ken win gwin, deel waar ken cognac, kan je op een karot, ago horn ken braas, ago bigot, blamden down lakken het tot baar Norwich. Ago tante gekka deel drie zich, a krogmaat deel even, ben Christi. En dan dolo nies, dolo lanik, deel wal, dol bischen, deel biet, a deel one. Ha, hij zo bouw wacht, de goede toen toch wel met, uitwille hoe aan. Veel gaan doorheen. Als je wel kijkt, zie je. Laat me staan. Division. Kaas wat u dat ook hier. De glas, de go marichaal, tot veel kapitaal, wiel, hoe aan. En die zerde hennis gewas, Petter Wieba. En klopt hij die zo. Hoe marichaal laden doet. Maar Petter, hoe zo. Deze veel kapitaal trouwen moest. Het wiel, hoe aan de bal wacht door, maar lachen en zei hun. Had het soms her. Tjen nog een elf te gooien nou. Goh. Is er zo'n maar gauw gedaan met ons. Wie je kan hij van niet blijven. Ben fin en wij meest hier. Gauw hen glas, koers, hoe wist je dat aan predikals. Waar pinel en mensen naar elkaar door los ploes. A gleed duizend non dagobas. A hem waar los te wil. Alla hem maar zo naar maden trouwen. Maden trouwlaan en goos. En dan zuur naar je maat. Petter zo lenen dat. Om mizuka zo de hem mot la boer hulkemon. Om hon te werken nou om naar baan, naar chig, naar krabbel, naar zies, naar dwien, naar door een man betjen. Hon te werken om bam gaan nou. Oh, lare, ja. Heel tussen togen aan een aanverjaardag. Aan mij nog wie mond en mizuka kwam nog wie baal. Hij is maar hon te werken. Ah ja. Met persoon mizuka nu hoe ze gaan, nee koos. Hoe lare hem, mij wie zelf marischel, toen ban wat baat. Met Bram en marischal koos wil die, weet je die stem kare jong chin. Zo han jong zeggen dat dus koos toch goos om wil die met chin. Zit koos galup wames la me gaan kan niet blijven. Ah la hem, om marischel kappen wa. Ah ja la hem, meer het tot op even latino. Ah la, a rode klas kan daar jullie hoe aan kloos, tot die zo nou. Age gan doostal, age zerfi hun, a den bewe bekap de sigoi nou, tjen refer a general Lugé nelwe zei, de sigoi nou, kap gort dan zie. Voor ja kabwale aan me kapetter. Me na kwad, na glow, na hua, na manbe, na boete zeebit, blijven doorleggen. Oh, ja, maar daar hem is om te go door, wat ik weet. Hem te go door. Ha, dan bonder hier. Ha, Petter zo. Kaan me zo maar eens een koers, a laren wat kap daar, dwiel. Kloos, tot die zo en ik had zus willen laten generaliseren. Ah, ja. Met een doppeltje steen had de wereld nou en nee naar buiten naar dwien naar zies naar mannen bezien. Kap ont la boer en chit, collabora kit, had de wereld mijn kanaal. Na hoe aan de skid, na geloof de skid naar mannen be. Ola roekas buiten dood en chase. Ah hoe aan de geloof wel zwaar. Roekas tutekas buiten de stuur. Wat daar bossen wel aanjappen. Ah hoe aan de geloof. Pina deben maden en koers. Ah heel mag dwien en wat daar. Ah ja de lumentaan bij gooi. Ah de domme hoe aan de vrouw aan de gaande boezie bin. En mon aan troon door. Have je wat je big wel wil die aan het dwiel hoe. Pia get a dwiel. La na nu don te wil de. Bevama pen waar wie bepres. Ben wat pres de dwiel waar je wan. De wil de jonge pres de dwiel. Ah ja ja la ja. Dus me laat roe don de gas studie ja na bon man swan. Met wanka roe lak die dan zijn zo puno. Dat ze mooi schrijf na mos. Ah ze, wij laten roe. Ah zie. Kas cavalier die ja hersenen. Ga roe. Roe piscan koef ben ik wat kaart en lak die dan. Lak roe dan en de gas bij. En laten de goos nog te heu. Er is een mager de loosdam. A doet de waalbaar tot wie niet raaf. Na laten roe. Zo uit in de rem jaren. Als wie lak roe dan. Die gas erbij. De bal is roe. Agen doos om maar eens lag ik te heu.
Se più pose parla su, pose parla, l'altro général du guet, non te velta gen wa marda guida. Hij dan door dan de visite naar maar. Pina visite nou, hij tappi jipi a shit na ba. Chen la stal voor de vlechten eind. A deno kap zigoino. Chen a reid a général du guet nelve zigoino. A marde la. Bon la de ru. Bon me po presten tro tout ben Christi, wanka de bi pres ro Christi. Der Merlin tabar rotte, van dashen glas op kreiser vada de helje bi Christi, a de zichjelje per ridum met de Christi juswe. A se van kan tro bi presen tamroop. A blam din non go, a lon ni shekani, barbana la. Met een trowel toe de rankiet, een stand, ga diwa dwi zich, want tu pille dus op blanc, dus een dashen leg zo winda wel mocht, de juglaat. Want tu pille dus ons, van gewoon tandet. Alaka a hital ton, a bagoed, a gedwin, na ru de ganta na pina gwin de ganta na ru a leg, a die waar ik ken konjang nan tossel de gwil a gabuten. A bi pres ma tout ben Christi. Ma la ru. Hola kwa prepare tro bara, a chicha tro. A kassa tu die wang pres non kas tu tu gas gwil vis la ban tu pela de zijn tan. A Pascual bel de sa vinde. Met tu pelle dus een ton, dan haast naar de boha de regen ton. Maar hoe ze, più in pres wakas, daar renken tot wel wat glido. Wat Christi, ze pewaaien undut wat hier, we laten wij de pres in tro, kong maading ton. Amala hem wammel hond kan baan lea la poest. A hem de wat. Pewaaien wen haar zel, we laten jongen renken maading tro tot bovles, wel wat glido. A wagret. Amade la hem. Hij onwaar win gai banier la poest. De Christi just willen op pis de jean braas, op pis den braas. Nog wil laat achpin braas. Ton tre miske wadden. Au pis den braas. Happy uit van dachten glas, som de zelten pro. Ah, la hem ze tobe zibi adivo wat. Met petters in via ziela. Zeer ze was een drie ziendes beursroer. Hij top op pis minder shit nou, David. Omeleska een dolo la te wala. Rens abarti kwino la. Dir pineda. O la hem, baleh velon mos wekket. En dan uit de zibi. Want je staan op bij dos bij wik. A door haatje lezen is je met dobieket. Wij zijn vrienden en taal wanneer je even nee wil weer rennen. Ik ben hier daar de hoge diebe even gwin op gwin toet de jante. La mola hem damen normal. Om zo'n drie zines beurs roezuur. Hij zit om min gar winda. Hem lesken die was te waren. Hij part u nog rikikikikik. Oh la hem, la velon zoals wekket. Hadden zeven. Met pennen gewoon woede wat doet de zon dan daar laat. Ah la hem. Mading toe met zwaar hem zo'n drie zines beurs roer. Hij zit om min gar winda. Om lesken doe bissen de waar. Dan pina daar toed a boet a dwine even dwine daar boet toed. Daar maar om zo duwa ken toe wala hem doze petre remme. Hij de zelo krenk fin daar. Ah la hem aan de vela jan et chen koels a honjak pavant wel wat guichel la. Dat guichel wa heima. Hij ten taal fitter heel waar ken. Ah maar de wala. A putten zwam la hem. Han de gusso hein bamta. Kan la so måske bet koin bin na debet ambela. Finom han de måske au hoed. Me benenu mas matve. Romelare. Op tane gaai butten la. O me am zo een drie zines per de rozuur. Hij zit er minga winda. Hemmeleske een duw bitte waal. Reist wie nog gassen. O la hem. Baler velon mos weket. Hadden dan de gaai butten een tabugaro win. Dat skotan na tan wij gaan. Ben ik hoge maarne, ik ga je buiten wat zou worden we wat wil je bin tan. Hij doet wat de paard. Golay doit paard tout kan moe jen mis wel takken met baard. Galup wat doet en doet meest hier glaring. O lakken een Merlin tan maar wat mij ham we paard. Wat we som dan met paard hier bij. Het puur paard ga je buiten gaan dan. Alare. Oh la hel.
Naiv då varken konjagel. Abenan hawa milmat. Amla hauso dwil braude kuskelvat en maat, akret maat. Me daar zo'n dreizines bergeroem. Haus zit om minga winda. A hem lesken duw aan de val. O lare hem. Ba we tro londer sorgen skut. Male hem wil me zwan kuskel. Han ba dwile kuskel. Dorhus. Hem ba dwil. Tjen we ba dwil. A stal voor de blesten en strakken. Lare tappedon. A hem met ons een toon zo winnen. A pina duel nat de douane là. Mer juer général du Gué tappe pestan. Ja, meetappes. Ja, lado a din boewan lakke dam. Ten bini de begal tappe han. Me mer juer général du Gué a gret pest. Ja, meetappes. Hen wou den lage gan o zorgseers. Die dan gasli gevig te see. A hen urenke so mennen ten wiese bi die liever kan meneket. Of ik binnen. A me ten bini gal tappe nou. Me homen a gret. Dus omos. Zijn dan wat de baas laten horen. Alles hier. Pusje me moeten zeggen merlin van ma persoon tappe die. Tappe die la hoe. Ja me. Honden ma wat jul maar horen dat ik wel het wil. Allee wa. Zo wa lakken. O pleston ma die dan pina pales. Leg wie karos of hoe. Tenwa haros meest lak merlin ba pesto. Wan doa kwa. Ba rasen doa. Lak wa en po jou. Apie wa lakken den na la de roer. En nein is een leske hens de walnuske wors piu wie ze bit. Wie leske lakken om maro dustu. Wie ze bebewe hero. Me. Nun reëel hij gale komens lo nega ru me wale had den me ook op de gontin ganten dus generaal del. Wie te zel zoete. Rinse wie ro wie oortochten. Me jaloezie greske de sem. Hagon die nein no zer daar. De hoed jan wat mooi dan truppie nekken wie distruisen nou was. Hij ben ook op de hoed besommerd. Maar generaal du Geo, Pierre generaal Courtois en een barrel winnen laden. Là, tout fin gafte tu kabogo men. Oui, manebe. Zero brouwtreden. Ja, penus dan. Penus? Penus met dan haar met de goeie roe. A la tei, dual penwao generaal du Geo, honte go de roe. A piu velo na honte krea. Ton briskeer, don te krea cascaiero. Nuke men non lache bascaiero. A piu wel ganti, famoa nou. A non lesken de ruin bascaiero, krielao, hetka non lache de zoeti. Non zuur roe lao lache na dust. Hewa en de go goeie roe. Als ik aan te jan wat mooi dan truppienek dingen. O bouw halai, te middel squeeze waka hens. A boy ma hera, men ik heb toch kon pika roe chinlai. Rambale wen wel om malpop kant. Met Petter wanko dag ook uit tonen. Pi willi nou ton te briskeer de go roe. Putje met non lache bascaiero de rakon nou. A pi wil gana. Famo nou a non lesken de ruin. A krielao, kas non lache de zoeda. A zeer roe bermit ook zie. A non lache de mouw. A goberin halai. De homme wie dag maat bij vrienden en tuwal. Penwane jullie ton te paals go. En die zat dromiten na breed. Verder not ton briskeer. Tras paals go. A hibascaio. Hoe want u hier? Famo en op tappen een 3 dieren had de ruzie. Had de harm. Lauwe herken no lachen doet. Doe waar roe de bel. La roe de je. Rebello had ook onbam. La toch man. Bekke drama kretag me bam is kitchen. Bam het u lacht om maar dus tu goed christi. Kon down de hem nu lacht dus tu wel echt christi. Wel echt christi to die wo kast op blessen. Wat is eens hoe daar ton te lachen nou. Als een generaal de trouwe henne uit de wilde. Ze hebben best een trouw doet. Lachen dus op poto wil wel laden. Moest het. Roela dan goelen draan is van. En wie ze rijdt dan. Meelares en moest je daar man bij mijn buur. Ze pocket duke. Relus beschrijft. Op pu pocket met golden drapo van de goreta. Laat me staan me zeggen man bij mijn buur. Ze pocket laat me staan. Met witten der kwishaga wist die wel. Laat daar golden drapo van de goreta. Laat me staan me zeggen mijn buur. Ze prolakken zo daar aan zeunen qua. Preste deno. Hem laat roe. Sier.
Möchte bekleed bisquas laadwa kap plachpeter duktenel. Petter laru, plachter duktenel. Ja, me. Hoezo plach? Ja, la. Mi mer Johanka général de ja, me ben kriede rettingwel. Ça va ret hombe non die wisket noas, jusqu'au de roue. Pina gwel oblige de gridi. La roue tel de val, la rest on igli distruge net tout. Laat de bergavai en een lakken, of hoiero ago juge, traiteer veget de zoete bableso. Dan wa jenja herska die gas ne wan dasnen. A de wel de jehda ruans. Amma hultje don kanah die gas ne nach sleskeer. A die gas ne jamba pa nusu was persomo. Sen lak was dan haar wa die gas wan dasnen. A de de jehda wege me hos wie wa kamaden tro. Aga haar me huleke don. Haar dag don laren, daar niet lagen. Haar vos maar. Haar remmen tappe koppa is uit dat de strange nee wel leg. Die stenen pa geno gai contra pa geno gai binnen on tron. Strange wa blessen. Pwe wenne wan dassen. Stagen door zo bi breer nel wa bi ga. Agan tul strak fritla jo der homming pergaat. La ru toen tel de walgleef bikke gisede. Met een generaal del wa ennepot. Arranjo grene ganon kodon wis billa la wising bikoos. Met wakker betroes bin men daar. Wakker me goeie roe jammer kaartje die haatjelle. Via men nun pliegera dan roe men nun blije wel was. En nu rete bi die metan de roe. Hij ben op blaagwoede, of ben op bugelen op pot bien. Of bleef meer frisetan. Schreven die hano wa idal gan lisireno over zo zeebich. En ook een laber kles kanoi. Kat kupe so hano lakker. Dan peel wa hano wa idal is ha. Kles kwa wageerste zeebel hes. Dan rij het te krea wel op bod radden. Als hij peel dit la wa kasta had de chiso. Wel reële. Heel doze gla na gradi bastianten. Pina gradi bastianten wat prene ter boel over dan de waai. Wakker met ma kosa roe jamni twat go terboel over de waai. Nun wa leg, die wa leg wij heeft de waai, balgam uste leg wat merlin. Ze lampen, de woel strakke, waai, balgam ben boel verse wat merlin geheid niet. Kennis geplizada bit boel, torde binnen geheid, lampen daar waai naar huizen. Robert Roes wat. Met een dieves wat die stagen om machtbaar goed. Avec un taler door een toel. Waar pressen we gaan staven nou. Aga een trouw wie la boerder zerten. Aga een talerio door toel wat trouw. Waarbij een stagiaire bij opeens leg wat merlin. Hem binnen tappen taler get een toel. Dus ik ga nou wat jees. Net ik zo'n man ben met proe nou wat linguile merlin. Met merlin bij een toel en tappen taler. Aga een toel bandoe. Dus die wielen. Sen deo wa leh poe ma beru de waai gai boel wane. Ben fin wa donne ban toel, kwet pa juile merlin. Hem de ham no de dresset merlin. Lare dan, merlin rei me boel over ding. Merlin rei me boel over ding. Me bot pien. We pe dieu was. Men misschien met dan. Met waar me ga hond me ga op bier. Nam zo hul nee dus nee pin de me juile die gile. Hendel ma man met non die duurlijke hier nam zo am. Hoe bestroat dus die was. Hala hem, heel tweet. Nou, we horen en ik het kinderwaai. We zijn op een mat goed uit daar. Als houden door daar toen je het roes kan hees. Megre stoot wat kwit dan elba wilde merlin daar. Nou doen we haar goed merlin daar. Merlin een boel ding. Merlin een boel over ding. Me bot pien. Hoe bezijn was. Trouwe had waar wel de waai. Me women gauw bier namens stokken neer gildes rest van me dwielen. En del me die duam pika mannen be. Met zo'n man paden die nozen die am. Maar la hem. Hij ontwiet nog gami haar. Wat is hen? Het dan weer pen mat en nekketjin. Me ondrobe nekken wat doet de zon dan nog te wagen waar wel. Agi boel over daar. Het roes was een droog. Het dit hier de gutte. De woel biet van toe. Dan gaan we de ham de merlin laten rij boel over dan. Hij me boel over die merlin. Ja, me bot pien, maar leske ham mees. Dan tweetlem. Dan je kaptola. Dan me ma persoon me lau da persoon mo do. A gali leske ham mees. Ja, persoon mo dan.
Pusje me mond go do mam, no hama no ga vini do pen, la do learn do pen low. A chetu sel do pen da, en nel do sta ka o sa no ba che nguku mam. A chetu sel do pen da huji sta go nei. A people di sta ga nelvo, huji gas teji go in oni. Mala hem. Oh hem me klase ti dasi vam. Ha no ga vini ben pen mahala la. Oh mami baran je kam ben learn it low. Petter lari vam da, oui. Ma broer low bij ben. Nuske mehe do ham zi lowi ha. Fuila mir mehe bid lari vam da. Of hoe de kost kon su gana. O bezi o baran je kanta. He de gama ka vini ben. O sacre ben jezus do gana. Ma bigwire la. Ben fini vam la dan. Ha de dam o gel nanta. Ha pi ben dan bij bush. A hem chet wasili ben ti stagen nelve. Pi wa di stagen nelve la de. Ha, me meskelo bam benchin. A tweet ben mahale. So a kre vrilu la he. Me la da bigwal ru reme chen zota nei wan. Dwat o vel kai. To in Jesu heis. La wa lo be ben o wa mannen be. So as wintje besa Jesu door. On. En wat go Merlin. Me tjena is going wat ik op de go in. Na kener was zi brenner stalven. Ulare Merlin dam wat pina in nelve ni am zi go no. En na gai a Merlin te go in a dwile a mees. A lare down. A me wat pin leske persoon de wale. Met bramme zo'n tweede me hui wietje pelu am lehela. Ta bramme huira kam tweede ta jere la. En pitam bilaat. Nou, daar na laat gewoon lekker daar zijn. En dan is de leske hand de waarnes gewas, pieuw wie ze bid, wie belakt dan maar de stuur. Hij kan zien hoe het even me legt nog een pil. Met ze allemaal huitel. En mappen we voor de zoden of is pinekke poeken, maar ter huitel laden gaan hees, a tjen min non present dag. Maar hij zei goed erbij, voor. Ben we bij je wie ze banti, i vam na guina na kolnelve. Me wordt laag hier. Later richting wat lobo pinna wakin met brammen wat een zure thee. Daar brammen renke baal ik weet lemmer bunisse mahali, daar gapele mahali. Leg kleintje wie tappen daar laat. Daar mag klein la weg tappen daar laat en gaan om halen gaan die spiesade. Hij gaan ze tjert pakken want om die dan wat boeit. Hij laat om haast de wonmond wie door niet zo weten doet. Hij hem met 4 meter gier, al wat du les. Ben wat declared la wa kol Merlin, benon hem o heel pil, agen dude comprenne en kid af duel hees van tweet toen te blij waren dat beter. Nu comprenne en kid wat het tu was se. Ben wat de guid maar dat declared zo tot den bi u op zo tu wat we se. As hij is na gal non is shop, tweet hoa tapet. Hon re wat du les dat de mond. Hon devs wat non gaat, wat kruis op is land was. O me helsta brin hierbij. Aber on de goed pontam taschen na wakit. A na trees wa. Brin na ketchen de zeewi a weke petter door. Ben fin wat dat de zon staan dus huitel merle. A hout op na a hart ter huitel laden ganta. A chen merle nun presente direct aan. Hulle ganta petter zoer me wat. O la heon na on musta trees on na wie an ketchen plem mon. A man ben misschien de zeewi. Oh, ja, me go me wat maison te reda. En rij een doorbeel, down. A lare down, pusje met die spak van ons van dua, a gul, nusje was petter door soort gari, de jelle dibi, waar onze rente dag tot op Peter Huliet. A ge pusje met degen wat du, jullie red van heulba plema, pusje met degen wat direct zien als a heulba pet. A hier want u maanala. Maala sem. Ten Merlin Paris je handen chen. Hem pakken doorbi aan de zeebi. Pina dem die wacht, pina even door. Hij zijn doorbi die dan ik al abannen. Pelo daar. Dus nog goefke, want u beneken. Als je van naar reden zapen dan, wij is wat zapen, je van gaan dan, wie non die winter en zo was. Dus nog wie daar dan koest, beleg non gaai. Wist je wie goeie beleg brouw daar maar. Maar wie dan koest met me staan. Je wil er winnen brede bannen daar. En die we zelf nog gaat was bij kruis op pil, dan was. Aga kruis wat die we wel op is den braas, dan go direct. Daar misko op broeken gelanden met hoop. Op is den braas, we zijn ook weer daar met braas. Maar soms dezelfde zoet aan die we, alare dan.
Me vot pin hui zeba ma de puit. Ja, jon la hel, hui ma persoan revel dinge. Konten wefen bilvata, hanta kan la somes kubitambe. Me de hul trouw dan we. Me botjes en apir hule zozibi wel hule dan we han he da perestu bij vega wike la basing bij hoe. O weer een gwin wala krana lonkene gwia na tu. Dat je gwin pin wa weer weer anton. La we hel, amore chanson. De hul op bar diglio. Agen a hik kaartje la kaartje isen. Agen gwin barretje nado. Wel, diglio bar bij big summers. Agen haar lezen. Ago waar en wien denental wanneer het dan wil opbrengen. En toen ben ik het, dat voor die beloning over heel veel. Heel geest toen en hoe lees ik als daar zo zie. Me wordt pijnlijk, maar vandaag rij u tobi die win me baas. Je zelf puan wat waar me honie bij je wijn kan. Wat me nog heel cool, nog ik heb daar man beetje gehad, me hoe even kan jugeren gehad. Amiga tobi. Vive heel zo resten met buurman. Ja, là, zo die bitan, met pisso werd nu zo paden daar. Ons pisi wanted nee, pekken me laat. Perga vaya whisky din glas. Zat die dus me baas. Wie me zoeken aan me die win paar toete leg me zijn. Tjen do perga vaya die rega whisky din glas. Ago pis kanon gan bepijne waivrea. A pokken me laat de vrouw en die regine. Pour even door en op resto dessus. Maar hem de hens waren dat je meer ready doe dan wat je meer die was kan. Hens was kijk, je doe dan ik ga, drie mesker broeken geland mee. Skoeje rein bij drie met me heen pinu. Maar en door ben ik wel zo'n kusket. Also zeep ben nog gewoon woorden die want die was daar. Perga wij juist gedien la, staat in de me baar. Wie me zoeken aan me die win paar tot de lemmen zijn. Tjen op perga vaya direct. Peter me mes. Peter mims kau pis den bra daar nog wil tap in bra. En leer me door bin tja wa leg. A ten deze ganda die gaan net in do. Ago me door sto land en togo heersk. A ko hem kust. A door wie dan egal. Tisplen tier. Plem deze ganda. A die gaan net zo zie boy die. Amma de bamla. A hen daar henda. Met een die zelf goed. Wanneer gapa kruis op wat was. Agrees wat TV bouwt om tassen, blaas en vele op pist en braas. Non go tassen gaan daar. Met maar op braas naar jel helemaal naar de basso. Vila he. Hem zo'n pist morsen daar. Zo maar dezelfde zoet aan TV. Aga ben finlare dan. Me wordt pie. Hoe ze hebben maar op het. Ja, Jon. Met maar persoon hoe ze hebben. Konten non had. Dat kan la zomer met tambe. Han hem och etappen vill gärna gälla, inte trova en dårbyrach. Vända er, fukare troba i vår, nog vill etapp igen. Kvin bergen ta bergen, måndro benäkna karin gove tjärna dib. Agil mel, hellare de så zibinan. Mam hot, marefo hu torbi din, in tong tus me mors la hem. Ju själp i one van med hon i bergen och en kan inte, bir mata hens. A huiret pe boamene, met mis wil koers, en nog een chin wil burka hens. Me huiret conjugera hens, a honi u bergenwe. Met persoon werd nu zo morgen da. Hen me wat bien, piscooi nou pinna wan dua, zou die ehenta. A piscooi penel, zou die ouwe. Ja, la zo zien. Ze reed door binnen daar weer morgen. En zei dan bij verzetten. Hij schijnt duur bij daar de mesker wat fit. Als daar een goeie wat bij de vrienden. Zo ben ik wel zo'n kust. En wie dan doen. En dan hem te. Het en zo die ik ben op een goede. Het is pakje waars daar. Alla, perga wij er dus gedien laar. Zat in de mijn baas. Wie me zoeken aan me die win paar toe te lemmen zijn. Jen ken wat perga wij er die rekken. Hoe let gaan de Peter zo me mes. Peter zo. Ham weer aan me kool leren om hen. Amerskaden, pist en braas van, not de bras wie naar ro, en een leer me door bij ding, tja, wij leer ten is gaan die gaan niet ding door. Daar remmen de rest toch wat. Ko hem kusk, en door bij dan in haar. Die laminese gaan die gaan niet zo zien. Maar die daar, maar we moeten de wereld daar. Zo'n die verzellen was goed, ja, ben op penade goed pas, dus stuurt en woens wel rond aan daar. En dan gaat pa,
og landet gelvas. Learn brukar landet to barn befsar där. Han kan tam testen glas en lagt zibin die spak in dorbia de zibida. Reus doel wel op pisten braat on tresse gena was. Maar we braat wel helemaal naar de baas was. A summe de zel zoet aan tibe. Reus doel daar dan hoe ze ba maar de prima botpien. Ja jon la helemaal maar persoon hoe hij wel diende. A konten weg en had kan hand kan la soms de betamde. A helemaal de zibia die. Ze on droe benekke pure learne gof. Heel lagen de zo zebi daar, die droeven. Maar me wat pijnlijk helemaal. Makafa, daar had trong, hoe turbi dus me bombard daar heel. Ha je zelf bewoond van wat waar, me honie eigen kan gewoon zongen. Ha me bommoneel koersen wel, misschien nergens wacht op heel baas zien. Me hoe honie voorbij aan eigen kan worden. Ha ja, la hem, me persoon werd je nu zo bombard nun. Me wat pijn hospizon die gante. Trodere nootje maar om met video waar nu hoe en ressuscito de zange, agazange kennen lamponee des die gillen. Ja, halaar zo zie. Ze naar die door binnen daar wie die bombaard. Als zij nee bij u zetten, soms kan het wel. Hij met 2 dagen die mensen boeken gelanden en heel zijn toe. Met een pin waar meel maar door. Ik ben op een goede zo zie ik die spagen die door bij daar. Wie was naar je. Die woont neer hoe daar pergavaya juist geding glas. Zat de me baas. We me zoeken waar me die windpaard tot te lemmen zijn. Chen wa pergavaya juist geding glas. Ja, ik op is kan op breeg bepijnen. Peter zo me mist. Peter zo. Kom mir aan kom me ko lijn om hen. Ames ka dan de mij was. En not op was of in de wel was. En dan leer me door wie die. Tja, wij leer tennis gaan. Hagen me dorsen toe. Ko hem kusken door wie gaan die dan egal was. Die lemonade gaan die kan niet zo zien. Maar die daar. En dan continu wat doet, dan is dat heel bepaald. En die vertellen, wanneer gaan we kruis op is kwart braas. Nog wil ik daar binnen braas met braas was. Wat kol die hen kan te weken zien wat we zo doen man. Dat is ons dan de schwittel merel. Heel tappen dan, had der witte laden gaan. Chen wat merel en we gaan de petro was. Lagen heel kol die me hen kan hier wie aan zien wat we zo doen, dat is de plemon. Kol maad. Me wat pijn, wat nen maad. Dus ik me heuien nen glas water. En nog een pil nog ga je meer wat blij. Met hier op pis plannen was. We eventueel op plannen was wil je door veridisch. Ples braas. En voor dat mondenne de hulo o zo de brein. En voor Brit lachen dan. En dan o zagen tjech. En o zagen zeggen. En o zagen dwine stuur. En lachen net dat wat je zo. En hoe we alleen. Daar wiepen sterren want deels de basiel. Want deels wijd. Hij nu widi en hij ameen. En maar pekke mannen bij de rederen en ze waren. Maar luister. Zijn merlin disparutie gaan naar hem. Kijk hen. Ben op beeld pin haar hen en een gaapbaar blenden ze willen we laten. Hij wilde zo firmbaar te willen blenden. Maar ze was pil was. Maar die voort mond van een gaarden. Hij had een firm de wil. Hoe de patron was jou. Niet je kalko of zo de brein. Of zag tjech. Of zag regelen. Of zag gunstuur. Op beelhalaar patron was spinnen in elkaar. Pis kari dat je had regelen gunstuur. Pis persoon. Gaan dus wekken warme bip segla. En dus kom je weer zo'n man beginnen. En dan zie je trouwen, je kan je dat trouwen. En om je wie die binnen toe delen. Hij pues, is zahar toe dan een toe de pina goed, lakken je en zo. En lakken zo die bewaarlijk. En hem bannen daar. En die voorspalen, en dan gaat, maar gewoon heel zo kwijt. Maar wat ik wel wil bij gewoon heel ze. Dan maar wel wanden kwijt wie ik pit mil tonden. En die gaat braas op bekante pres belonken al. En hem reis avond toe zag tja, hij is naar de goeie. En de rest doet de zeebie tjechnen. Hij is wel eens door zeebie traantje basiel. Maar ben op een goede glij aan toen wij leer. En lagen dan zo zeebie, zo zeebie, zo zeebie. Peter zo daar. Wat doet wel ties daar? Kan men kebie soms de recompensie had dus op witpes rijkdom. Hij doet wel ties ook kan nou een waai daar. Heel wat je zo doet te gaan. Maar kan nou nog waai wing zo haaien.
Moest je bekleden. Met haar kwak. Heb je wel eens ook aan doen en hij bras en hij wat doet de go nou. Hij laat dan. We am kid zo rebi. Persoon more recompensie ha. Maar zet u allemaal huitelen ruwe kwijt. Hij maakt even de doden of ik ben ik het pushen met wat ter huitel laden ga heen staan. Tjen meer non presento daar. Maar hij laat zo rebi. Hij zei huitel soms kan hij merlen bij hol. Pak maat. Hij ga heen. Want dan ben ik een goed en ga daar bij gewoon telze anoeidi. Kruist wakker de pilbaar willen wandelen hoe die daar. Luister wat hoe die ton tressen gaan. Die gaat baas een big pest lonken nou. Hem ga je samen toelen zeggen. Het is naar de goede. Je ziet chase wel leske de bassie. Hun op een goed leren toen wij leggen daar. Zo diep. Peter zo daar. Wat doet wel cheese dan met een zo'n recompensie ha? Dus op het bezig team. Maar doet wel cheese kan nou een idee daar. Voor je weet cheese hem tot de gaan was. Veel wel gaan doen, maar we hebben zo hangen. Heb je eerst al gaan doen, nee bra, nou wat doet de go naar daar dan. Zo zie ik. We hebben je persoon more recompensie ha? Dus op het bezig team. Met z'n lam Peter zo. Me had er goed te roeren een idee daar. Maar even de zon nog eens beneden, pokken me al ter hoe te laden gehees, a tjen me presento direct. Maar also die zei, goed bij gold, a tweet pillar daar. En die zelf beneden non was, ben op een goel, en on ga pa roe en tel zijn bij. Pewe pa ons, ben wel op een baas. Hoe je daar tjen wat goel leed toet kan mee, tjen wat du zo. Du hem toet dat tjena, die schapen en stuurt wat je wie die samen net zo aan. Aga breese dollars ik win stuurde vrij regale toch is hoe dat nata. Bon hala hem kunnen toe. Aga mee in toet even kwaad dat de ziebe win sturen. Aga hitte zo mag Pieter zo. Afi laat hem brammer in bal om me zei. Hem pillen tjeit waar tibi. Heel kwaad dat tibi trouwen. Ben vinglen nekker door toen wij legt daar. Hon nou wist wanneer me laat. Zo diep. Peter Zola zo zien. Wat de wou cheese da? Dat memke bijzonder de recompensie had dus op het bezig team. Also die wat je ram de gaan. Had gaan. Me hoe je Peter gaan me in bisquat met kleine la mannebe. Me poes gaan nou naar brassen en daar dan dit go nou. Zo zie bin hoe je Peter. Persoon more recompensie ha. Dus op het bezig om te zien. Aga wat te even. Anneke wat ko te zien. Pimum debe dan meel dus niet kan. Amom logeerwis was een duel. Met selam huitel roe mee inleggen. Maar even de zon nog eens beneden poken met dat ter huitel laden. Want ik ken me die rijden. Maar laat zo zien.